Genau eens vriend, genoemd. Ik zie Jacob en ik zie Vern. Die zijn JV Grill. Vandaag wil we jerky maken. Raad ons niet bij. Ja, je vandaag de kamerijvlees. En die wil ons vandaag jerky maken ervan. Ik like jerky. Dan wanneer een film bij wat te gnauwen en weet niet wat hij wil. Dan een beetje jerky nemen. Een beetje gnauwen. Nou, hij dat vraagje riekert had. Oh, dat smaakt niet helemaal goed. We hebben hier al onze zout opgemeten. Dat kuurzout, dat kuurzout heb Engels. Ik weet niet wat het is. Vandaag hebben we een spijs dat heet sweet and spicy. En dat is wat we hier maken hier willen. Dat gaat met recept ook. Dat zij krijgt hoeveel eetlepel vol op een punt vlees van dat seasoning. En hoeveel van dat kuurzout. En wat we doen is, we gaan naar eenmaals plus doen ook krijgt dus de verschrafte zand. We bevinden ons de beste door wie we dat met de verschrafte nu gaan doen. Om dat änderen. Ten eerste wat ik like te doen is die hondje ontdraaien. En dat vlees dat wordt bakerig. Dat moet inheriëren wat dat goed bakerig is. Het eerste wat ik dit zout nemen, strijd hier met z'n even en dan wat ik het omvangen en te dieren. Ik kan niet alles op eenmaal. Ik wil eerst een beetje vanuit, ook van het onder. Dan wat ik meer aanrieren. Dan word ik fris. Het beetje is dicht kneden. Ik leuk dat je hebt gezegd, waarschijnlijk is dicht kneden. We doen hier van 10 pond vlees wat we willen jerky maken. Onderin wat ik zei, wanneer je doet een jerky maken, wanneer je met 10 pond vlees wordt, je wordt ongeveer half zoveel pond jerky krijgen. Dat is about de half wat de nood eruit draaien wat dat vorig is. So dit hebben we afgemeten nu voor de 10 pond. So, wanneer dit is ingericht hebben, dan werden we dit al ingericht hebben. Eigenlijk wat ik wil zeggen, wanneer je nog niet zo'n stuk gemerkt hebt, je interessiert bent voor dat proeven, wanneer je van wellicht om met 1 tot 2 pond op eenmaal, niet op eenmaal voedsel met 10 pond, want je dan niet gelijk je niet veel vlees verdorven. Vangt aan met 1 pond tot 2 pond, dat zwingt zijn zak tijd. Dan vielleicht even een paar verschillende soorten. Dan weet je wel, als je wel 10 pond of vielleicht 100 pond, ik weet niet graag. So nu moeten we de bus kneden wat dat raar bakerig wordt, dat het alle goed doorgekneed is. Ik geloof aan de pak wordt het reden van vielleicht 5 minuten doorkneden. Op de basis eruit is plus wat dat goed bakerig is. Ik geloof dat zo'n kuurzout, dan merkt dat bakerig, want het is goed de man verkneed is. Kijk, nu wil omvangen meer mensen mijn hondje uit te trekken, dat zo bakerig is. Met zijn rakerig. Dat kuurzout. Dat vlees was het uitdraaien, en waarom is het toen heel veel? Dat is het rekenen wat dat is. Ik weet als dat vielleicht beides is. Dat kuurzout dat het levig was het. Dat recept zeggen is onder 200 groot voor, ik geloof een halve stunde. Of ik doe niet aan mijn bussen rechten, maar dat ze wie 3 nu gaat, dus meer goed is. Als het dan langer gebruikt, als het recept zegt dat het niet komt zo lang, tot doen we als we jeder einer für sich selbst dort dann wird gleiche te hebben. Zo, ik geloof dit is ganz fijn, want ik kijk het eens checken wat het hier probeert mijn hondjes uit te rekenen. Dat zit al met zo. Dat zit veel 3 jaar als ik daar heel lang gebruik. Ja. Zo, nu, dat is het eerste pot voor je. Nu hebben we er ingericht. Nu is het eruit om de touwdaken even 8 stoelen laten. Omdat die seasonings, dat het alle smaak te weer doortrekken heeft, dat het alle wat overeen schijn smaakt en dan is het eruit te morgen te drinken. Zo. Dit hebben we morgen im Trainingsmeter aan. Ja, ja. Wel je hebt dat van dit klampen vlees, dat is tremels. Zo zei het richt het dan niet uit. Ik heb me een goede trainingsmeter gekocht. Wat denk je? Nee, hier. Dit is de tool. Morgen worden we dat hierin. Dan met dit worden we op een drood op.
Op de racks en dan. De Kremmelschmiekers hebben een schwung, die zijn nu ganz rijdt in de Jerky napten. Dat krijg nu zo bij de tweede punt aangekomen. Gisteren wezen we in de eerste pot dat we dat deden aanreden. Nu heeft dat even nog fijn gemarineerd, dat het alle die species had doorgetrokken. Nu zijn we rijden, de kremelsmakers hebben heet. Nu hebben we gewoon het vlees en stremels maken. Smaak op de sproeten op, nu hebben we die genapt en die rekenen. Hier hebben we de vlees nu. Dit is wat we in het eerste wezen deden, wat we aanreden deden. Nu heeft dat daarna even gekeurd, gemarineerd. Nu is dat rijdt met een jerky gun dan doen. Hier is de jerky gun. Dit is wat ik hier wil uploaden. Wat ik doe is, ik neem mijn label, doe mijn vlees in. Dan ga ik het stoppen. En stop het hier vol snel, zo goed als ik kan. Dat er zo weinig lucht aan blijft te smelig. Is dit vol? Dan doen we dit hier zo aan. En doen we dit ding hier zo aan. Nu is het rijdt en dit hier zo op dit troten op. Dat is een lange worst. Jo. Doe als het staat zo. Doe dan afsnijden. Ja, we eens aftrekken zo. Ah. Ik doe dit nu ganz dicht op. Je hoort eventueel een klein beetje neem. Bloß zodat het ruikt een beetje doorstrijken kan. Ik wil ook nog stonen een beetje doen als mijn arbeid. Hij deed alle arbeid. Ik deed bloos als waan. Nou, eigenlijk wat ik would like te zeggen is, we doen van rijvlees jerky maken. We doen onze vrienden alle zeggen, we doen van rijvlees, maar je kan ook, wanneer je een rindgeslacht er irgendwo, wenn je wel jerky maken, dat je van rindvlees te doen, dat je van, ik wil me zo voorstellen, ik leef van mij irgendwo van vlees. Ik wil klein van rindvlees vinden. Jo. Weet je, als je de proces van dat eerst maar kuren. Jo. En dan met deze stremels en dan het wekeren. Ja, eigenlijk wat ik wil zeggen is, wanneer je al weet wanneer je slacht doen, je wil een jerky maken, dan doet zo weinig schmerz maakt dat vlees is smelig. Want je doet dat wanneer je uitdrieën, je meer schmerz erbij is, je wieder weer het hout holen, te uitdrieën. En de andere zaak is, wie doen dit met gemolden vlees? Ja. Jerky wordt maar niet helemaal met gemolden vleesje doen. Dat krijg je, doen het vaak de ganze mastelvlees, Ja. dat in kleine stremeltjes snijden en dan bloos krijg je staat. Zo, nu hebben we deze te zien zaten, nu hebben we één. Ik wil nog maar behulpelijk zijn. Ja, wist je niet meer bij helpen? Ik klein dit kan ik ook. Dankzij. En ik dat druk je door hier, dat trekt zo schijn. Jacob zegt rood, ik durf ook mal een beetje spelen. Dit is een speeltig, ik bedoel, ik wil hier alles bloos verpatteren en duinen, maar proeven voor ik. Wel eens een beetje duldig zijn. Jetzt moet het. Draai, haan en draai. Hast du vergeten den GPS aan te switchen? Schön, maar. Du kannst het al op een vorm. Alles bloos gelijk draaien. Oh, wat lief. Dit is een beetje jammer. Loop me nog een lief verzetje. Nou, zit moe. Ook nog te wat te brokken. Nou, ganz genau. Kom ik op. Ja, kom maar de eerste bij racks. Ja. Oh, hier dan aan. Zo, nu is het vol. Het is 20:05. Wat geloof je belangrijk dieren wat is er iets aan te broven? Wij wie die nu bloß op beroep gesteld ha, ik weet dat niet meer. Ik moet zeggen 3 stunden. En wo weet je wanneer je klaar zijn? Dan check ik door wat mir die 3 genoeg zijn. Maar wenn ik nur das Rezept nu kicke, dan sagt er, wenn die testen, dat die 165 Grad heiß sind. Dat wollen wir nu op dem Kreml schmecken noch. Je kan er zijn, je durft het toch unbedingt in een smoker doen. En je kan er een pellet grill doen. Dat is er op Engels heet. Maak een kremel schmieken. Kreml schmecken, als we speeding aan doen. Da ik vertel,
Dan gaan we die op schmiek draaien, broek. Nu hebben we dat gewennen, dat is ingesteld, zo voor de nächste Stunde en een half oder so, als niet veel we doen kunnen, anders als leuren wat de giet omgeht. Er moet ons maar sehr lang gaan zaten wonen. Ja, nou Ganz moet je tranquilo gemütlich zijn Reicht en doch. leuren. En dit schmakken vindt er waar je meid. Nu kijk je maar hier. Onze eerste vrucht van de ruwkoemen gekregen. Dit is de jerky, hebben we hier rood erop genomen. Deze twee die hebben we op een kremelsmaker. En deze kant van den, het is ook een kremelsmaker, maar hij heeft al wat, dat is al je één te berekenen. Dit is wat we nu kijken, dat het smaakje drinkt. En dat is aber nog niet rijst. Maar met dit zo check, dat is niet rijst. Op het fan je drinkt. Dat is een beetje wat we nu kijken. De nächste stap nu wird zijn als we dit dan beter merken we allemaal lang kunnen dat wel. Dan we dan lussen aan, merken dat toe. Diepvriezen aan, verdienen het aan en dan is het rijdt een 30 jaar. Dat is kort dat het veel slecht wordt. Jacob laat me zo gewoon weer wat versneden. Dit is pot van Jerky merken. Oh, maar ja. De stremels zijn een beetje lang. Zo'n lange lussen had me niet gekapt en die aanpakken. Jetzt reicht dit in vier snijden. Hopelijk is de scheier niet nog te nähe te blokken. Dan een beetje vervlieren en weer opknelen doen. We hadden het nu een dreleltje sneden, nu is het rijdt hem inlussen. Zo we worden ons 100 gram lussen rijdt maken. Ik heb mijn zo hier ingesteld, ik heb die smaak erin gemerkt. Dit hier op. Doen zo bij dat. $103, 102 gram. Dat is een beetje dicht bij we komen. Dan doen we dat in deze lussen in. Met een klein kapje kunnen lussen in, maar ja, dus dit in de lussen in. Next doen we dat aanpakken. Ja, vacuum sealer, ik moet je weinig in. Dus is dit zo. Ja, dus het laat er ons buiten. Nu dat in dat huis hangen. Dat broekt een geen zoutje, maar dan een beetje leuren. Door. Zit erin. Maar dat is dit aanpakken, dat aanvrieren, dat blijft een ganse jaar goed uit alleen. Ik kan niet hitje van wel aan de koop blijft. Je weet niet hebben we de leier afver dat erop onkomt dat niet koop blijft. Nu nog eenmaal ganz kort, eenmaal trekt opvoeten met, wat hebben we nu al gedaan? Yesterday we dat vlees aanzalten, al die spices mankeren. We deden doesn't flavor, doesn't savor, doesn't smaak. Wat allemaal dat is, dat heet sweet and spicy, zeitenheid. Tegenonder. We deden het gisteren aanrieden, even nacht, deden we dat marinaten, kuren en de kam. En dan deden we vandaag, deden we dat en de jerky gaan aan. We melken dat jerky, dat het een stremeltje heeft. Dan deden we dat op een kremelsmieken op. En dat deed ons about de eerste zat about 2 stunden, wat die rijdt weer, dat we kunnen afnemen om te eten. We hadden dat op 200 graden. Wel eerst deed ik een stukje op plus op broek. En dan rond about 150. About 150, dan deed ik dan op nu 1 stunde deed ik den hecht naar 200. En dan deed ik nog 1 stunde ongeveer zo, en dan weer het rijdt hem afnemen. En nu hebben we dat ingepakt. Een pakje, het kan je zien. Zeer schöne jerky. Alles wat nu nog blijft is dat plus laten schijn smaken. Du hast doch vanaf van aanvang bij een richtig gedaan. Nu is plus nog zeer vernünftig eten. Wanneer je dit gevallen deed, wat zullen ze doen? Wat je dan doet is, je gaat naar YouTube. Doe eens een ster, ik leid dat te ongeveer. Doe dat je subscribe draken en een klingel draken. En dan wanneer we zo'n video's als dit maken, of andere video's van China eten, dan wordt het je weiterlaten wanneer je dan opkomen. Dan kan je met ons met vrijen.
Ja, ist gut. Dan habt ihr ein klein bisschen eigentlich. Ja. Und dann ein beetje Lothar. Dann ist der Herd ein bisschen spielen. Ich hab noch mit Härtingen an. Nicht zu sehr. Ich weiß ja, was ich für eine Entscheidung habe. Burnt jalapenos sind drauf, so wie das ist nicht so. Jetzt leer. Oh, het schmeckt gut. Das ist gut. Kijk hoe goed die Meier. Je spreekt niet bij de toon.